We zijn hier in de Eimerkalken, vlakbij het Lauwersmeer, helemaal in het noorden van Friesland. En dit is een eendenkooi waar vroeger dus nog eenden in gevangen werden door de familie van Asperen. En die familie heeft deze kooien overgedragen aan het Fries Geheer in de vorige eeuw, 1940, 1939. Hoe werkt het principe van een eindenkooi nou eens? Op de plas, daar zitten tamme eenden en die lokken de wilde eenden naar die plas toe. En de kooiker die gaat dus dan bij de pijp langs die eenden naar binnen lokken via het slootje hier door middel van voer en een hondje wat hem helpt. En op een gegeven moment zijn die eenden dus zo ver die pijp in dat ze de uitgang niet meer zien en alleen maar vooruit kunnen en worden door de kooiker ook en het hondje naar binnen gejaagd. En dan verdwijnen ze in het hokje en zijn de klos. Hier zie je dus wat de storm aangericht heeft in eind oktober. We zijn deze hele pijp aan het vernieuwen. Er is een dikke boom opgevallen en dat levert ons weer werk op. Het bijzondere is natuurlijk het oude. Hè? En de mensen hebben geen flauw idee hoe een eendenkooi eruit ziet. En waar hij voor diende. En het idee van dat hier in 1750 de kost mee verdiend werd. Want zo oud is deze eindenkooi? Deze kooien zijn, ja, vanaf 1750 bestaan ze al. Kijk, hier, deze ziet er nog aardig uit. Maar een aantal van die schermen, die beschoeiing, die is dus verrot en moet vervangen worden. Bovendien zijn ze te hoog. Dus we willen eigenlijk de bovenste plank eraf hebben, zodat het wat mooier naar beneden toe loopt. Waarom moeten de sjorgers nou juist hierop stemmen? Omdat de natuurwaarde van deze kooien enorm verhoogd wordt door het opknappen van de beschoeiingen van de plas zowel als van de vangpijpen. Als de zitwallen dan ook nog eens netjes onder handen genomen worden met hun beschoeiingen, dan lijkt mij dat ze alleen maar kunnen kiezen voor dit. Dus beste mensen, als jullie binnenkort een mooie excursie willen maken naar de opgeknapte eendenkooien in de Eimerkalken, stem dan op ons. Dan zorgen wij ervoor dat het in orde komt. Dus jouw dienststem.